Hoi, ik ben Anne en achter camera staat Roos. Ik ben nu in Leiden en ik neem jullie in deze video mee naar een heel mooi project in de buitenlucht. In Leiden zijn er heel veel muurgedichten te vinden op woningen, scholen en op kantoren. Het is een initiatief van Stichting Tegenbeeld en wordt sinds een aantal jaar ondersteund door het Taalmuseum. Het Taalmuseum is een heel bijzonder museum. Het werd in 2016 opgericht vanuit de Universiteit Leiden met steun van de gemeente. En het wil de wetenschappelijke kennis over taal en cultuur op een activerende en laagdrempelige manier presenteren en naar het publiek brengen. En dat doet het museum niet in een eigen gebouw of met een eigen collectie, maar in de open ruimte, in de publieke ruimte, door middel van tentoonstelling, maar ook online en publicaties. En ze organiseren hele leuke evenementen. Het initiatief voor de muurgedichten dat kwam van Ben Walekamp en kunstenaar Jan-Willem Bruins. Zij kwamen op het idee om allerlei gedichten in allerlei talen in Leiden op de muur aan te brengen. En daarom richtten ze in 1993 Stichting Tegenbeeld op. En Jan-Willem Bruins heeft zelf alle gedichten geschilderd. En sinds een aantal jaar hebben het Taalmuseum en Stichting Tegenbeeld hun krachten gebundeld. En is er een hele mooie website gemaakt over de muurgedichten. En op deze website vind je een aantal hele leuke wandelroutes. Die zijn allemaal per thema, bijvoorbeeld natuur, vrijheid en vreemde schriften. En je vindt hier allerlei leuke informatie over wie het gedicht heeft geschreven, waar het gedicht over gaat. En wat heel fijn is, je vindt er ook een vertaling. Vandaag ga ik een van mijn favorieten lopen, favoriete routes, in ieder geval althans een klein deel daarvan, van de route vernieuwers. We steken even over, als mensen ons voorlaten, helaas. Levensgevaarlijk in Leiden. Ik laat jullie 5 gedichten zien dus over in die route vernieuwers. En ik vind de route zo leuk omdat de gedichten verrassen heel erg. Het is helemaal niet zoals je gedichten normaal verwacht. Het zijn dichters die heel creatief zijn met zowel beeld en taal. En daarom vind ik het een hele leuke route. En het eerste gedicht dat ik jullie wil laten zien, dat zit hier ergens verstopt in een portiek. Daar lopen we even naartoe. En het is heel grappig, want het zit dus verstopt en het is een spiegelbeeld. Dus het ligt heel erg aan vanaf welke kant je aankomt lopen, hoe je het beeld ziet. En zo loop ik richting het station en dan zien we het in spiegelbeeld. We zien het hier al een beetje. Het is geel en blauw, net als de Nederlandse spoorwegen. En daar gaat het ook over. En als je vanaf het station komt lopen, dus vanaf deze kant, ik zal zo ingaan, ja, ik weet niet, misschien moet je erbij komen, dan zie je het gedicht. En de dichter is, nou je ziet staan, Cornelis Bastiaan Vaandrager, en in het gedicht heeft hij het over ene Tanja. En zij krijgt een keuze uit allerlei talen of tijden waarop ze naar Amsterdam kan vertrekken. En dan zegt hij aan het eind, doe Amsterdam de groet. En dat moet je eigenlijk hier een beetje ironisch zien, want Vaandrager was echt een Rotterdammer in hart en nieren. Maar Amsterdam was de literaire hoofdstad van Nederland, dus hij had het idee, ik moet daar ook naartoe. Dus hij verhuisde naar Amsterdam, maar binnen een jaar dacht hij, ik vind hier helemaal niks en is hij teruggegaan naar Rotterdam. En wat ik wel een leuk wistje dat je vindt over hem, is dat hij werd gezien in zijn omgeving als het keldermonster. Hij had een soort obsessieve drang naar de verzameling van echt nutteloze spullen. Dus hij had een enorme kelderbox vol met troep. En de tijden die je hier ziet, die heeft hij waarschijnlijk overgenomen uit het spoorwegboekje, want dat deed hij wel vaker. Hij gebruikte bestaande teksten uit reclamefolders en andere media. En hij sluit hier af met doe Amsterdam de groeten en geen gesodemieter. En dat past heel erg bij zijn stijl, zowel de taal als de inhoud. Het is heel erg alledaags, heel toegankelijk. Het is een beetje de taal van de straat. We gaan nu doorlopen naar het volgende gedicht, dat heet Als paarden sterven. En dat is geschreven door de Rus Velimir Glebnikov. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. En het is een fijn gedicht, want de ondertitel, de vertaling staat erbij. Er vliegt even een helikopter over. De vertaling staat erbij en dat is heel fijn. Dus daar lopen we naartoe. We spoelen even door, want het is een stukje lopen. We zijn er. Aan deze kant, ja, misschien moet je aan de overkant gaan staan. Hè? Kan je beter zien. Hier zie je het, gedicht van Velimir Glebnikov. Het is niet zijn echte naam, het is zijn schrijversnaam. En dit gedicht werd in 1996 aangebracht. En dat was het 46e gedicht dat in Leiden verscheen.
En Chlebnikov die werd in 1885 geboren in het zuiden van Rusland. Voor zijn studie vertrok hij naar Sint-Petersburg en hier ontpopte hij zich echt als een experimentele kunstenaar. Zo ontwikkelde hij een universele taal die niet gebaseerd was op woorden, maar op klanken. En dat is ook wat hij doet in zijn gedicht. Het gaat veelal om de klanken en niet zozeer om de inhoud. En dit gedicht is vooral de herhaling die de kracht geeft aan het gedicht. Je ziet dat de zin steeds met hetzelfde twee woorden begint. En de eerste drie zinnen die eindigen ook met dezelfde klanken. En alleen de laatste zin die wijkt af. En daarmee geeft hij dus, hij schrijft dat mensen op een andere manier sterven dan de natuur. Maar omdat hij pas in die laatste zin ook een verandering aanbrengt in klank, zet dat soort van extra kracht bij in de inhoud. Ik kan hem even voor jullie voorlezen. Als paarden sterven, schuiven ze. Als grassen sterven, verdorren ze. Als zonnen sterven, doven ze uit. Als mensen sterven, zingen ze. En wat wel grappig is, ik weet niet of je het heel goed kan zien, maar je ziet het tweede woord. Ik kan het niet uitspreken, want ik spreek geen Russisch. Maar iets als van pot of zo. De eerste twee keer is Jan-Willem Bruins de A vergeten. Tot grote spijt van velen. Maar goed, het doet er niet af aan het mooie gedicht. We lopen weer een stukje verder. Ja, het leuke is, ik loop nu de route voor nieuwers. Maar ondertussen kom ik natuurlijk ook allemaal andere gedichten tegen. Zoals hier zit er ook eentje. En op de website van de Muurgedichten vind je een hele handige plattegrond. En dan kan je precies per locatie zien welk gedicht je ziet. Dus als je meer informatie wil over die gedichten, dan kan je dat gewoon even opzoeken. Op het moment zelf, maar ook achteraf. Moet je wel even goed de locatie onthouden. Ja, je ziet daar al een beetje het gedicht beginnen, die zwarte streepjes. En misschien denk je, als je het ziet, is dit een gedicht? Ja, dit is een gedicht. Ik weet niet vanaf waar je het goed kan filmen, maar misschien moet je straks nog een afstandje nemen. Maar ik kan het in ieder geval een beetje uitleggen. Het ziet er natuurlijk helemaal niet uit als gedicht, maar zoals ik eerder al zei, zit er in die route vernieuwers echt dichters die heel creatief zijn met beeld en taal en daar gaat het vaak meer om dan om de inhoud. En er zitten maar twee woorden in dit gedicht. Links staat rivier en rechts zandbank. En er zit een soort diagonale lijn in die dus die twee onderdelen ook van elkaar scheiden. Het is gemaakt door de Japanse Nikuni. Hij deed dus heel veel met beeld. En het is eigenlijk bijna meer een kunstwerk, zou ik willen zeggen, dan een gedicht. En hij laat het ook een beetje aan de kijker of aan de lezer over hoe je het wil interpreteren. En dat vind ik eigenlijk wel heel mooi. En wat ik sowieso zelf heel leuk vind aan het Muurgedichtproject is dat het poëzie heel toegankelijk maakt. Ik vind zelf vaak gedichten en poëzie best wel ingewikkeld. Zeker als het niet in het Nederlands is. Terwijl het kan heel mooi zijn, maar je moet wel even weten waar het over gaat. Wie heeft het geschreven? Tot welke stroming behoorde deze dichter? Het Muurgedichtproject die maken, of het zorgt ervoor dat ja, dat poëzie wat toegankelijker wordt en ondertussen geniet je van de stad, ben je lekker aan het wandelen. Dus echt ideaal. Het volgende gedicht dat ik jullie ga laten zien, dan wijk ik een beetje af van de route. Het is namelijk niet van de vernieuwers, maar hoort bij het thema vrijheid. En ik vind het zelf een heel mooi gedicht, maar ik vind het ook leuk om een soort tegenhanger te laten zien. Want in dit gedicht gaat het juist heel erg over de inhoud en veel minder over het beeld. We gaan even knippen, want het is nog een stukje lopen. Ik zie jullie zo. Dit gedicht hier achter mij gaat over vrijheid. Van 1930 tot 1945 was Brazilië een militaire dictatuur en in 1964 grepen de militairen wederom de macht. De auteur Drummond de Andrade die was 70 jaar toen hij dit gedicht schreef en leefde toen al een derde onder dictatoriale regimes. En hij heeft als intellectueel en ambtenaar heel erg van dichtbij meegemaakt wat zo'n dictatuur inhoudt. Het zorgt voor geweld, onderdrukking en het opschrijven van de rechten. En daar gaat dit gedicht ook over. De titel is Papel en dat verwijst naar de grondwet. Dit is eigenlijk het belangrijkste document waarin de grondrechten van individuen tegenover de overheid worden beschermd. Het is een heel belangrijk symbool, maar op zichzelf is het eigenlijk maar een papier. Eigenlijk een beschreven papier. En dat is ook heel erg wat er in Brazilië gebeurde. De overheid die gebruikte die grondrechten eigenlijk alleen als het ze uitkwam, of ze schortte ze op of ze veranderden ze. En dat is wat hij aan de kaak wil stellen, Drummond de Andrade. Sorry. Ze denken ook wel dat hij niet alleen doelde met papel op de grondrechten,
maar ook op papier als drager van informatie, kennis en feiten. Er was censuur in Brazilië. Dat betekende dat vaak in kranten of officiële stukken de dingen die daarin geschreven werden niet per se de gehele waarheid schreef of vertelde. Ik kan niet zo goed Spaans, of Portugees moet ik zeggen. Dus ik heb even de vertaling erbij voor jullie van de eerste regel. Thanks. Dus het eerste ding. En alles wat ik heb gedacht en alles wat ik heb gezegd en alles wat men verteld heeft was papier. En ik vind het dus mooi dat het hier ja, duidelijk heel erg om de inhoud gaat. Er zit echt een boodschap in dit gedicht. Even terug. Voor het laatste gedicht gaan we een stukje lopen. En dat is, die past wel weer heel erg bij de vernieuwers. Het is echt een gedicht waar het heel erg gaat om, vooral om het beeld en klank. En dat is de laatste en daar gaan we nog een klein stukje lopen. Je moet eigenlijk bovenaan beginnen. Het gedicht is in 1925 gepubliceerd en toen reden er nog stoomtreinen. Nou, dat kan je wel zien aan de vorm. En bovenin, dat is eigenlijk de schoorsteen, dus daar komt het geluid uit het stoom. En hij beeldt dat dus uit in zowel taal, maar ook in beeld. Vervolgens gaat de trein, die gaat rijden. Gaan de wielen over de metalen sporen en dat geratel ga je horen. En naarmate de trein verder nadert bij de eindbestemming, is uiteindelijk het gedicht rond en letterlijk ook de cirkel gesloten. En is de trein aangekomen. Dus al dat, ook je ziet het ook staan, glik, glak, glak, glik. Dat is allemaal om meer de klank na te bootsen. En dat wordt dan versterkt omdat het beeld dus ook die trein uitbeeldt. Ja, het is geschreven door Cesare Simonetti. Hij is waarschijnlijk een van de meest onbekende dichters die in Leiden te vinden is. Er is eigenlijk geen ander werk van hem bekend behalve dit. Hij heeft waarschijnlijk wel een achtergrond als ontwerper en kunstenaar, maar hij maakte veelal dingen in opdracht. Bijvoorbeeld voor een Italiaans hoedemerk en Franse bedrijven. En omdat hij het vaak in opdracht deed, was het heel erg traditioneel. Maar dit werk laat zien dat hij eigenlijk ook een hele experimentele klank heeft. En het is zo mooi, want over elk muurgedicht er zoveel tijd aan besteed. En het is grafisch heel mooi vormgegeven, dus je herkent het ook duidelijk als het muurgedicht project, want ze zien er gewoon heel mooi uit. Nou, dit was het laatste gedicht dat ik jullie wilde laten zien. Zoals ik al zei, op de website van de muurgedichten vind je nog veel meer routes, muurgedichten.nl. Deze routes zijn gratis, dus neem er vooral een kijkje. En bekijk ook de website van het Taalmuseum en de social media, want daarin kan je zien wat ze allemaal voor projecten doen. En kan je leuke publicaties kopen en leuke spelletjes. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Doei!